We staan hier in het druilerige dan woordjoert, maar we brengen een blomke weer van de Vrijpiraten en RTV NOF. Sponsort door Yildiz Bloemenboutique en we gaan een kleinigheidje van echte bakker Eddie de Jong en ProWork, Dokkum en Susterveen. En we brengen even een blomke bij Gjalt en Fakje Visser. Zij ben opgevoed door zijn zuster, Joekje Visser. En ze hebben een moeilijke tijd. Zij is voor haar man of voor haar vrouw zwaar. Vrouw had Alzheimer. En hij moet 100% zwaar bieren altijd waar maar werd ze geen stenen. Daar is hij om haar zwaar te verliezen. En in deze tijden is dat sowieso moeilijk, vanwege de corona, minder thuiszwaardig. Dus daarom willen we hun even een blomke brengen. En dat zullen ze zien dat ze thuis binnen. De baard ligt. Even zien. Dan is het mooi te spelen op het orgel. Meneer Visser, goeiedag. Goeiedag. Ik ga een blomke voor jou. Zo. En ik kijk nog versnapering eronder. Nou, dat is helemaal mooi. Dat is van de Vrijpiraten en samenwerken met RTV NOF. Oh, sorry. Wij brengen je een blomke. Ik weet dat je vrouw er een bij komt ken. Ik zal mijn vrouw even vragen. Nou, dat is zo mooi hè. Mijn vrouw had Alzheimer. Dat is even om mij. Dat hebben we begrepen, dank u wel. Ja. Deze mensen kennen net, maar dat is schön. Denk er even deze mooie bloemen van. Nou, een hele goede jongen. Dat moet het zijn. Wij zijn van de Vrijpiraten en RTV NOF en we hebben een blomke. En de zus van jouw man die heeft je hem opgejoen. Ze zei, mijn broer staat altijd voor de vrouwkleed van mijn squashzus. Een protestzwaardig en in coronatijd is het hartstikke moeilijk natuurlijk, vanwege wat minder thuiszwaardig. Ja. En de zwaardigen zijn er altijd, dag en nacht 100%. Ja. En ze zei ik vind... Ja, precies. Ja. En dat is heel zwaar denk ik. Ja. Ja. Maar je doet vast maar leefde. Maar je hulp ook leefde. Juist, dat is begrijpelijk. Ja. En zij zei van ik gun mijn broer en mijn squashzus wel een blomke. Vandaar dat zijn we de bedel brengen in deze tijd. Wij willen helemaal verbeursteren. Ik had in de gaten. Machtig zijn. Zo mooi. Is dat mooi? Ja. En dan wat lekkers. Ja, en wat lekkers erbij. Ik zou zeggen de komende dagen maar een goede tijd. Ja, maar en ik zou zeggen genieten ervan. Dat zullen we zeker doen. Fantastisch. Wat een mooie gasten. Ja.